Goedemorgen Walter, we zijn hier bij Vogelbeurs hè? Ja, dit jaar. Nu is de Vogelbeurs en over 2 weken, het weekend van de 14, 15 oktober, daar hebben we weer de vogeltentoonstelling. Ja, en wat is nou het verschil tussen die twee? De Vogelbeurs is puur voor de vogels te verkopen en de vogeltentoonstelling is voor de kweker. En daar worden de vogels beoordeeld op punten en dan worden er kampioenen aangewezen. En hier is het eigenlijk alleen maar voor sociale contacten en om vogels te verkopen of aan te kopen. Dat is eigenlijk het grote verschil. Oké, dus vandaag worden er ook vogels verkocht. En die prijzen, zijn die ook zo gestegen? Nou, daar valt heel veel mee. Het ligt er ook heel van af voor vogels je hebt. Als je een kanarie hebt, die is duurder dan een grasparkiet. En dan heb je bijvoorbeeld zou je een koningsparkiet hebben, die is weer stukken duurder. Het ligt gewoon echt aan de vogelsoort. Dat is heel afhankelijk van de soort van de vogel, hoe duur die is. Ik zie hier een aantal vogeltjes naast je. Kun je daar iets over vertellen? Wat zijn dat voor soort vogels? Hier hebben we onder andere zebravinken zitten. De rechtse allemaal, dat zijn allemaal zebravinken. En dan links zitten er verschillende soorten kanaries. Kanariesoort of zeg ik dat verkeerd? Ja, het is een kanarie, maar er zijn dan weer verschillende slagen en kleurslagen en noem het allemaal. En ook nog verschillende soorten zeg maar. Bij auto's heb je bijvoorbeeld Citroën, maar die hebben ook verschillende modellen. En dat is eigenlijk met de vogels ook. En hier heb je gewoon een normale soort kanarie. Maar dat is dan weer een Five Fancy, dat is weer een speciaal soort. Die is weer anders dan een gewone kanarie. Ja, want die gele, dat lijkt me een gewone kanarie. Ja, min of meer wel. Dat is min of meer een gewone kanarie. Is er vandaag denk ik niet, maar is er wel eens een wedstrijd aan verbonden? Ja, voor de vogels, de wedstrijden zijn de tentoonstellingen vooral. Ja, maar dat zijn echt de tentoonstellingen. Wel bij de tentoonstelling? Ja, dat zijn de wedstrijden. Daar worden de punten toegewezen door de keurmeesters. Door de vereniging worden daar keurmeesters gevraagd die de vogels willen keuren. En die maken dan de punten op en dan wordt daar weer een klassement van gemaakt. De valparkieten, je moet er zelf van houden, want ze schetteren heel veel. Ja, ze zijn, en als je van kinds af hebt, dan heb je er geen ergen in. Maar iemand die als doof is, ja, die vindt dat scherpe gedoe, die houdt er niet van. Want dat komt echt in de oren terecht. Dus, maar dat schettert echt heel veel, maar ik heb er geen last van. Ik geniet ervan. Hè? Dat zijn vogels, ja, dat zijn van rust. Kijk, want je kan ook merken, je zijn het gewoon als je er tegenkomt, dat zijn echt, ja, je kan gewoon als huisvogel houden. Want ik had een vogel die was 17 jaar oud en die is, vorige week is hij gestorven. Dus ze kunnen heel oud worden. Dus, en dat is het leven van een valparkiet. Het is een soort lekker een papegaai. En papegaai die gaan langer mee, die kunnen tot 70 tot 120 jaar meegaan. Maar dat is bij een valparkiet niet. En dat is de clue. Dus. Maar goed. Zijn deze vogels gemixt? Ze zijn een beetje gemixt, ja. Ja, dat kan je niet voorkomen, want ze zitten in een volière en ze zoeken al eigen een partner op. Dus dat hou je niet tegen. Dus je kan het niet tegenhouden. Of je moet ze echt in een aparte ruimte zetten, dan wel, dan heb je eigen bloed. Maar ik wil dat niet, ik wil gewoon ook verschillende dingen hebben. Dat is de natuur, dit is bij mij de natuur.
Dit zijn vogels die zijn in de natuur bemaakt. Dus daar geniet ik van. Ja, ja. Dus, het overal, je ziet ze in Amsterdam, zie je ze ook in de binnenstad. Ga je de verkopen vandaag? Ja, deze zijn te koop, ja. Ja, ja. Deze zijn er al een paar verkocht, dus heb ik gezien. Dus deze is al verkocht. Deze is verkocht en deze is verkocht.